Bij milieustraten in Zeeland wordt 2 keer zoveel afval gestort als in de rest van het land. Waarschijnlijk illegaal. Dus wordt er iets tegen gedaan. Dat is heel simpel, het wordt een slagboom. En bij die slagboom hoort een pasje voor degene die op de milieustraat mogen. En verder in deze uitzending. Vermeende bendeleiders voor de rechtbank. En we kieken terug naar terugkieken. Goedenavond. Even naar de Milieustraat om oude spullen en afval te dumpen wordt vanaf volgend jaar anders voor Zeeuwen. Je wordt gecontroleerd en je krijgt een pasje om binnen te komen. Want het vermoeden is dat er veel illegaal afval gedumpt wordt. In Zeeland wordt 2 keer zoveel afval naar de Milieustraat gebracht als in de rest van het land. We hebben daar ook wel vermoedens over. Denk dan bijvoorbeeld aan bedrijfsafval, wat er niet hoort. Denk dan aan afval van toeristen, dat er niet hoort. Dus we hebben die vermoedens, maar dat willen we juist wel in beeld brengen. Om te zorgen dat de juiste gebruikers, de inwoners van Zeeland, gebruik maken van de Milieustraten, is daarom een toegangscontrolesysteem bedacht. Dat is heel simpel, het wordt een slagboom. En bij die slagboom hoort een pasje voor degene die op de Milieustraat mogen. Nou ja, ze houden dat tegen een laser. De slagboom gaat open en ja, alle inwoners die daartoe gerechtigd zijn, die kunnen nog net zo makkelijk als voorheen kunnen zo'n afval kwijt op de Milieustraat. Bij voorkeur wordt dat een digitale pas. Aan de andere kant beseffen we natuurlijk ook dat er gewoon mensen zijn die om welke reden dan ook toch de voorkeur hebben voor een fysieke pas. Nou, die mogelijkheid die bouwen we inderdaad ook in. Het ontwikkelen van het passysteem en het plaatsen van de slagbomen zal tenminste 2 miljoen euro gaan kosten. Wij gaan dat doen gewoon vanuit de exploitatie die we als Zeeuwse Reinigingsdienst hebben met de gemeente samen. Wij denken dat dat kan, want we denken ook dat er een redelijk snel terugverdientijd zal zijn als die hoeveelheden afval fors minder worden. Dus uit de vermindering van de hoeveelheid afval kunnen we uiteindelijk de investeringen ook betalen. Uiteindelijk gaat het erom de hoeveelheid afval in de Milieustraten te verminderen. We kunnen met die registratie die we gaan invoeren ook data opbouwen. Dus dan weten we ook de herkomst van het afval, wie er wanneer komen en hoe vaak ze komen. En ja, als er nog verdergaande maatregelen getroffen moeten worden, dan kan dat eventueel later ook. Dus het beperken van het aantal keer of kosten voor bepaalde afvalstromen, daar gaan we ons wel op voorbereiden dat die mogelijkheid er in ieder geval is. Maar voorlopig kiest de politiek daar niet voor. Het algemeen bestuur OLAS zegt alleen de pas en de slagbomen, iedereen moet er gratis op kunnen. Nou, dan gaan we dat regelen. Blijft de vraag wat je moet doen als je je pas niet bij je hebt en je bij de Milieustraat aankomt. Nou goed, zeker in de beginperiode zullen we daar coulant mee omgaan. Maar uiteindelijk is de bedoeling dat er daar een tarief tegenover komt te staan. En dat tarief moet onaantrekkelijk zijn, want we willen alsnog die illegale stromen eruit halen. Dus dan, als je je pas dan niet bij je hebt, dan is het tarief zo hoog dat je eigenlijk wel zegt van oké, dan ga ik eerst naar huis om een pas te halen. En ja, dan kom ik alsnog gratis erop. Want dat willen we eigenlijk faciliteren. Wat voor een bedrag moet dat dan worden? Ja, goed. Het bedrag, daar is wat discussie over binnen OLAS, maar orde grootte €100 hebben we het dan wel over. Het systeem moet komende zomer in werking zijn. De Inspectie Gezondheidszorg en Jeugd wil dat er onderzoek komt naar de slechte omstandigheden in de crisisnoodopvang in de Zeelandhallen in Goes. Dit naar aanleiding van de berichtgeving gisteren bij Omroep Zeeland over kakkerlakken en ratten in de opvang. Ook zou de helft van de ruim 300 asielzoekers ziek zijn, is het te koud en zijn er slechte hygiënische omstandigheden. De inspectie wil dat de GGD en de gemeente Goes ernaar gaan kijken. Kledingbank Zeeland heeft een schreeuwend tekort aan warme truien, jassen en schoenen. En dat nog voor de winter is begonnen. Vooral voor mannen is er nauwelijks aanbod doordat er amper kleding wordt aangeleverd. De vraag naar tweedehands kleding is op dit moment hoog door de torenhoge energiekosten. En ook zijn er veel mannelijke asielzoekers in de provincie. Nieuwe aanwas van vrouwenkleding is geen probleem, maar bij mannen ligt dat anders. De mannen raken toch vaak wat verknocht aan hun kleding en dan blijft het in de kast. En dan denken ze daar niet zo aan van, ik heb het al 3, 4, 5 jaar niet misschien aangehad. En tot iemand ze een keer wakker schudt en zegt van, zeg, kijk je kast eens naar en kijk eens wat je niet meer nodig hebt. Dus mannen, bij deze. Je kan het inleveren bij de kledingbanken in Terneuzen en Middelburg. 3 mannen die worden gezien als leiders van de Douwendalen-bende in Middelburg stonden vandaag voor de rechtbank. Er zijn celstraffen tegen ze geëist die gelijk zijn aan hun voorarrest.
De mannen, twintigers, worden verdacht van drugshandel en het leiden van een criminele bende die zich Zone 8 noemt. Daar zouden zo'n 20 jongeren bij zitten, de meeste afkomstig uit de wijk Douwendalen. Die jongeren zouden de drugs verkocht hebben. En de groep zou ook straatroven, overvallen en diefstallen gepleegd hebben. De verdachten ontkennen dat ze leiders waren van een bende. Het OM denkt dat wel te kunnen bewijzen, voornamelijk aan de hand van getapte telefoongesprekken en berichten. De mannen moeten niet meer terug de cel in, vindt het OM, maar de machtsstructuur moet doorbroken worden om te voorkomen dat jongeren in hun voetsporen treden. Omdat een vierde verdachte nog minderjarig is, wordt hij achter gesloten deuren berecht. Dat gebeurt morgen. Oh ja, dat was toen. Oh ja, dat weet ik nog. Herkenning en nostalgie. Dat zijn woorden die maar bij één programma kunnen horen, hier bij Omroep Zeeland, Terugkieken. 25 jaar bestaat het programma. En dat betekent terugkieken met de makers. Voor de geboorte van Terugkieken moeten we terug naar begin jaren 80. Je had een winkel, hè, daar toch? Ja, maar die waren geëvacueerd in Dishoek. Ja. Toen was ik verbonden aan het Filmtheater Middelburg. En toen hadden we in de gaten van, iedereen die is aan het videofilmen. En die oude 8 mm filmpjes en zo, die gaan naar de vuilnisbak. Maar er staan best wel eens heel interessante dingen op. Want er worden wel families gefilmd, maar je ziet op de achtergrond het Zeeland uit de jaren 30 enzovoort. Dus toen ben ik die filmpjes gaan verzamelen. En toen ben ik voor de provincie een aantal voorstellingen gaan doen. En dat was toen inmiddels 1997. En toen zei de omroep, kom binnen. Het programma werd een succes en leverde een ware schat aan nieuw oud beeldmateriaal op. Toen kwamen de mensen met schoenendozen naar de omroep. Ja, Dat kwam natuurlijk ook door de populariteit van dat programma. Dat scoorde dus meteen. Echt iedereen enthousiast, iedereen zag er wat in. Terugkieken, sinds die tijd echt een begrip geworden, een soort merk. Rebecca van Wittenen haakte later aan bij Terugkieken. Met als eerste een serie over de Tweede Wereldoorlog. Een uitgebreide serie, 12-delig of zo. Ja. Echt verspreid door heel Zeeland. Met imponerende verhalen natuurlijk. Bij die beelden, dus de zwart-wit beelden, de oude filmbeelden die ook al van de gewone bevolking waren. Hè, die kregen nog meer lading. Behalve de oorlog en de bevrijding, de watersnoodramp, de veerboten, familiefilms, waren er vooral veel dorpsfilms. Vond ik altijd feest, want dan had ik een groep mensen uit het dorp om me heen en er werd er gekeken wie is dat en ik schreef me rot, dat is die. Moest ik mijn verhaal maken, ja, en dan op vrijdagavond was het natuurlijk feest in het betreffende dorp. Jaren 60, de mensen hadden weinig nodig. De muziekdorp was een van de hoogtepunten. Dat gebeurde in die filmpjes. Mevrouw Bakker, zij is de echtgenoot van Alewijn Bakker, de melkboer. Als ik zit te monteren en ik ga door die beelden, soms zit ik ook echt hard op te lachen van wat je ziet. Hè. En de stijfheid soms, hè, ook van mensen die dan gefilmd worden en stokstijf doorstaan. Ja, dan krijgen ze in de gaten van, ik word toch gefilmd. Dan denk ik, ik heb mijn schort nog aan, dus die wordt uitgetrokken. Zo herkenbaar. Dus het is gewoon leuk om de geschiedenis van zo dichtbij, dat vind ik interessant, om daarmee verhalen te vertellen. En het bleef nog lang onrustig in Achterkerken. Om het 25-jarige jubileum te vieren zendt Omroep Zeeland vanaf morgen elke vrijdagavond een aflevering uit het enorme Terugkieken archief. En morgen is dat een aflevering over het Middelburg van de jaren 50. Voornamelijk zon vandaag, een stuk zonniger dan gisteren, maar de temperatuur was lager door de wind. Het werd een graad of 17. Morgen is er iets meer bewolking en aan zee is er dan ook kans op een bui. Tot zover Zeeland Nu. Vanavond bij Omroep Zeeland een nieuw programma, Bataljon Zeeland heet het, over Zeeuwen die in 1946 naar Nederlands-Indië werden gestuurd. Een fijne avond.